ASFA VSB na abankiersvereniging in Stranang. Ik ondersteun een kandidaat voor meneer Roemer, voor de governor voor de centrale bank. En die umbetak na Wilgo Bilkerdijk in voorstel voor ASFA. En dan beleg uit, zijde de drie organisaties tek een besluit voor ondersteun aan kandidaat meneer Roemer voor troon governor voor de centrale bank. We hebben heel lang nagedacht en we hebben een lijstje geproduceerd. Iedereen mocht eigenlijk kandidaten voorleggen en uiteindelijk hebben we in een collectief hebben we dus afgevinkt wie mogelijk toch niet zou voldoen of waarschijnlijk ook niet zou worden geaccepteerd. Vanwege argumenten die we ook hebben opgenomen als criteria om die toetsing te doen. Uiteindelijk zijn er twee, drie namen overgebleven. Maar we moesten het graag hadden we willen komen op één naam. En uiteindelijk is meneer Roemer wel als de hoogst gescoorde uit die listing gekomen. En dat hebben we dus eigenlijk inderdaad aan de president voorgelegd. Laat me stellen dat ik in feite dus nu als ASFA dit meedeel. Ik praat die namens die cluster van verenigingen, want het is eigenlijk in samenspraak met de VSB, een bankiersvereniging en de ASFA zijn we eigenlijk tot een kandidaat gekomen, een uiteindelijk kandidaat gekomen om aan te bieden. En uiteindelijk is het aanbod gedaan aan de president. De president heeft nog negatief, nog positief gereageerd gisteren. We waren overigens verrast dat hij in principe die meeting heel kort heeft gehouden. Daarna zijn we ervan uitgegaan dat het twee kanten uit kan gaan. Of de pers accepteert het helemaal niet. Of hij is helemaal content met het voorstel. We gaan er ook nog van uit dat de president waarschijnlijk ook wel een tipje had gekregen van wie voor ons een geschikte kandidaat zou zijn. Waarom is de heer Roemer de beste kandidaat op dit moment? Oké, dat is een goede vraag en het antwoord is ook wel heel simpel. Een van de criteria die we hebben gesteld is overigens het feit dat je vanwege de crisis in principe uitkijkt naar een crisismanager. Dus niet zozeer per se een econoom of een monetarist, maar iemand die een crisis kan managen. En dat was dus in principe de doorbraak. In feite heeft meneer Roemer bewezen wat hij in staat is. En daarnaast heeft hij dan ook nog financiële kennis. Dus eigenlijk was het een plus voor hem. Dus daarvoor dat hij in feite zo hoog gescoord heeft en dat wij hem hebben voorgedragen. Ik moet wel ook nog aanvullen, en voor alle duidelijkheid, het voorstel is dan ook weer niet voor 6 maanden. Hè? Want kijk, 6 maanden is dan ook wel te kort. Tegen de tijd dat je 6 maanden hebt gezeten, ken je nou net die organisatie van binnen. En dan moet het werk gaan starten. Dus dat is een andere zaak dat wij hebben gelaten aan de president om daar een besluit over te nemen. Ten aanzien van een kandidaat en ten aanzien van de duur van aantrekken van meneer Roemer dan in dit geval. Er is zeker een plan, korte termijn, middellange termijn en lange termijn. Met welke specifieke opdracht of doelstelling hebben de drie organisaties de heer Roemer eigenlijk het voordeel van de twijfel gegeven om governor van de centrale bank te worden? Nou kijk, een van de belangrijke zaken die er is, heeft niet zozeer te maken met die governor. Die governor gaat een paar dingen moeten doen en hij heeft wel zijdelings invloed op wat namelijk een heet hangijzer is en dat is fiscaal beleid. En dat is wel op het bord van de minister van Financiën. Maar die governor kan wel invloed uitoefenen op zeker hoe er middelen, leningen intern gaan lopen. Dus daar heeft hij wel invloed op. Maar fiscaal beleid is een fundamenteel ding dat wel moet worden aangepakt. Maar dat hebben we ook gedeeld met de president, dus hopelijk wordt daar ook naar gekeken. Waarom is het fiscaal beleid zo van belang? Kijk, wanneer er is een grote behoefte aan betalingen die de overheid moet doen. En het is niet alleen ambtenaren, welke zeker een hoge post is. We hebben zelfs gemerkt dat er weer een aanwas van ambtenaren, of eigenlijk aantrekken van personeel bij de overheid zich voltrekt. En dat heeft allemaal weer te maken met de middelen die de overheid moet hebben om die betalingen te doen.
En het fiscaal deel heeft te maken met geld binnenkrijgen om die betalingen te doen. En geld binnenkrijgen betekent in deze niet geld gaan lenen. Het is geld gaan trekken uit die samenleving. Uit belastingensfeer ga je dat moeten doen. En natuurlijk ga je op andere manieren ook wel compensatie moeten doen. En laat het duidelijk gezegd zijn, want we willen echt geen woorden hebben met de vakbeweging. We begrijpen ook dat de vakbeweging roept op die belastingshervorming. Wij vragen vanuit het bedrijfsleven ook naar, kijken we ook uit naar belastinghervormingen. Maar dat is eigenlijk waar het uiteindelijk op neerkomt. Je moet geld verdienen om geld uit te kunnen geven. Als je geld leent om geld uit te geven, dan zet je jezelf in een clinch. U kent het verhaal van de ASFA. Ik heb vaker interviews afgestaan aan uw medium. En dat staat overeind. Je gaat moeten je belastingssysteem ga je moeten herinrichten. En BTW is een van de dingen die je absoluut gaat moeten doen. Maar laat me het zo zeggen, ik verwacht wel dat het komt. Hoor. Dus in principe is het een belangrijk onderdeel voor de kiezer om naar te kijken. Want uiteindelijk gaat niet de persoon die politiek aangeeft dat niet te willen doen. Hij kan de verkiezingen winnen, maar als hij die verkiezingen heeft gewonnen, gaat hij het wel moeten uitvoeren. Dus je gaat to be smart van wie je kiest om die job te gaan doen. Want uiteindelijk kom je er niet onderuit. De overheid moet die inkomsten hebben om die uitgaven te kunnen doen. Zo simpel is het. Ja, om rust te brengen op de valutamarkt zeggen vele wijskoppen of deskundigen dat er vertrouwen moet zijn in de governor van de centrale bank. Gaat dat vertrouwen terugkomen of aanwezig zijn als de heer Roemer uiteindelijk wordt benoemd als governor? We verwachten dat wel. Laat me haast erbij te stellen dat meneer Roemer wel heeft aangegeven van indien dat het geval gaat zijn dat hij tot andere zaken wordt gedwongen, hij eigenlijk die job gaat opgeven. Maar het is een harde stelling die hij nog hard moet maken als hij werkelijk daar komt. Dus dat zullen we ook wel zien. Maar de vertrouwen winnen heeft inderdaad wel te maken met de persoon die komt. Maar de president heeft zelf aangegeven in een gesprek gisteren dat ook hij hier erg verrast is geworden, negatief verrast, door de handelingen van meneer Van Trick. En voor ons is het idem dito hetzelfde. We zijn heel erg verrast met de handelingen van meneer Van Trick. En daar zeggen we niet eens dat hij per definitie schuldig is van zaken die zijn gebeurd. Dat moet toch bewezen worden. Maar zoals de berichten komen, zijn we niet content met wat er allemaal zich heeft vertrokken bij de centrale bank. Ja. Om geen verder paniek te zaaien in de samenleving, wilde ik toch meer duidelijkheid over onze financiële positie nu in dit land. Nou, daar heb ik geen zicht op. Wat ik wel kan zeggen is dat het naar het zeggen niet al te rooskleurig is. Maar ja, de politiek zal daar een ander antwoord op hebben, maar zij zijn het die dit antwoord moeten geven. Maar als je het ziet naar die koersontwikkelingen, dat is indicatief eigenlijk. En wanneer je die koersontwikkelingen hebt, dan weet je dat er something is wrong. En wanneer we dus berichten zien van camio's die geld kunnen voorzien, goedkope dollars kunnen voorzien en dat uiteindelijk wat normering komt ervoor, dan stel je ook wel vragen bij ook die middelen die daar komen. Maar voor ons nogmaals, voor ons nog is het koffiedik kijken. We zien wel wat het verder wordt. Ja, tot slot, is er nooit besproken binnen de drie organisaties, de ASFA, de VSB en de bankiersvereniging, om de cambio's en eigenlijk de vergunningen in te trekken? Want eigenlijk dat naar root cause voor een probleem. En dat wil de samenleving ook. Wat is uw visie hierop? We hebben dit uitgebreid besproken met governor Gersi toen de tijd. Met governor Van Trick hebben we dat ook besproken. Met de nieuwe governor wie er dan ook komt, zullen we dat zeker wel op de agenda zetten. Maar het is iets dat in feite, je kan niet zo makkelijk zeggen van die tent moet dicht. Wat ik wel kan zeggen in dit kader is een persoonlijke mening. Ik vind dat als er middelen beschikbaar komen, en dan praat ik dan over vreemde valutamiddelen beschikbaar komen, dat ze dan liever via de gevestigde bankinstellingen gaan in plaats van cambio's. Dat op zijn minst kan ik wel zeggen. Want eigenlijk nu heb je dus dat de overheid of
de centrale bank waarschijnlijk middelen verstrekt aan 1 of 2 cambio's. Het is niet duidelijk of het 1 of 2 zijn. Maar goed, je zou dat willen hebben naar die commerciële banken. Die formele, legale structuren hebben om dit soort dingen te doen. En dat is absoluut, kan je zeggen, maar dichtgooien van cambio's, dat gaat niet makkelijk gaan. Maar dat zal op termijn wel moeten gebeuren. Je gaat het moeten aanpassen. Cambio's zijn in principe in feite grenswisselstations die je op verschillende locaties hebt. Maar zoals we het in Suriname hebben, is het een totally different story. Ze nemen een rollover wat eigenlijk toebedeeld is aan officiële bankinstellingen. En waarom gaat het niet makkelijk aan toe gaan om de cambio's te sluiten? Het is te lang en te diep ingeworteld. En je gaat een heleboel dingen moeten pakken om dat op te lossen. Een van de fundamentele dingen die er is de wil om het te willen doen. Als de politiek het besluit neemt, dan zet ze het pad in, maar dan moet die actie nog worden uitgevoerd om die tenten dicht te gooien. En dat gaat niet makkelijk gaan. Maar dat is wel een van de oplossingen. Het zou bijdragen. Het zou bijdragen. Laat me dat ook wel goed en duidelijk zeggen. Maar je moet niet denken dat de cambio's het slecht maken. Hè? Dus dat is het zeker niet. Er zijn andere dingen die spelen met de cambio's. Maar daar is eigenlijk, het is jammer om daar een uitspraak over te doen. Maar het is wel een aandachtsgebied waar we naar kijken. En dat hebben we zeker bij eerdere governors aan de orde gesteld. Van, hoe deel je ermee? Want we willen formeel, legaal stappen naar onze bank. De huisbank, om middelen te kunnen krijgen voor het aanschaffen van grondstof, hulpstoffen of bedrijfsmiddelen. Als je dus machines moet kopen, weet je gewoon naar de bank stappen en het doen. Je moet niet bij gunsten van wie dan ook naar een cambio kunnen gaan om een beetje dollars te kopen. Zo werkt het niet. De straat.